Goedenavond en welkom bij Ter Zake. De chaos op de luchthaven van Charleroi blijft voortduren. Duizenden mensen kunnen niet op reis vertrekken. We have strikes in Greece in the airports, but the people are inside in the terminals and are waiting and sitting, not on the streets. This is what's really, really a little bit bothering me right now. En nog meer sociale onrust. De Belgische vakbonden organiseren op 9 november een grote stakingsdag. Kamerleden Jean-Marie de Dekker en Raoul Hedebouw gaan in debat. En hoe gaat het nog in de callcenters van de energiebedrijven? Ter Zake gaat kijken. Het is dinsdag 18 oktober. Welkom bij Ter Zake. Het werd opnieuw een heel chaotische dag op de luchthaven van Charleroi. De vakbonden zijn kwaad. Ze vrezen dat het personeel loon moet inleveren. Maar de reizigers zijn ook bijzonder kwaad. Ze geraken gewoon niet op hun vliegtuig. Deborah Votken brengt ons het portret van een luchthaven in een type crisis. Chaos deze ochtend vroeg al op de vlieghaven van Charleroi. En dat al voor de tweede dag op rij. Ook vandaag begon de dag hier al vroeg met trekken, duwen en veel frustratie door een staking van het veiligheidspersoneel. De politie had de ingang van de terminal een tijd lang afgesloten om veiligheidsredenen. Doorheen de dag ging die nu en dan weer open. Want de vliegtuigen vlogen wel, alleen geraakten de passagiers er niet altijd op. Épuisé. Très très dur, franchement. Je comprends que les gens fassent la grève, mais vraiment ça nous pose vraiment des problèmes et c'est très compliqué, on perd de l'argent et non franchement ne venez pas avec des enfants, c'est super dangereux. Behandel de varkens, echt waar. Behandel de beesten. Security Masters, dat instaat voor het controleren van de reizigers, neemt het niet dat de directie in de toekomst de beveiliging van de luchthaven door twee privébedrijven wil laten uitvoeren, terwijl ze dit nu alleen doen. Alors concrètement, on est aujourd'hui sur un lot où 400 travailleurs plus ou moins sont impactés, travaillent ensemble main dans la main dans une seule société sous-traitante. Demain, ce que veut faire le client, c'est de diviser ce lot en deux sociétés et donc demain nous allons avoir des travailleurs dans une société A et des travailleurs dans une société B. Et donc malgré que nous allons faire exactement le même boulot qu'avant, nous allons travailler pour deux patrons différents. De vakbonden vrezen voor loonsverlies en het inboeten van extra legale voordelen zoals maaltijdchecks. Et donc me sortir l'argument qu'à deux ce sera mieux que tout seul. Moi je pense tout à fait le contraire, c'est-à-dire que demain si nous sommes dans une seule et même société, ça facilite le dialogue, ça facilite la concertation sociale et les lignes de commandement s'en retrouvent également simplifiées par rapport aux instructions données aux travailleurs. Dat Security Masters als onderaanneming staakt tegen haar aannemer BSCA Security en daarmee de reisplannen van duizenden mensen beknot, vinden ze hier onaanvaardbaar. Te meer omdat de arbeidsvoorwaarden niet bedreigd worden. Het is klaar en duidelijk in de onderhandelingen die geweest zijn rond de tafel tussen dus BSCA Security en hun. Klaar en duidelijk op tafel gezet. Job is verzekerd, salaris is verzekerd. En je moet weten dat wij als luchthaven sinds 2022 bijna dezelfde cijfers hebben als 2019. Dus zij waren zelf mensen aan het zoeken. Dus er was jobcreatie, jobveiligheid en salarisveiligheid. Dus ik snap niet goed wat ze zeggen. Doorheen de dag werden er dranghekken geplaatst om de mensenmassa in goede banen te leiden. Maar dat Brussels South geen goede beurt heeft gemaakt, staat vast. How long have you been here? Here, waiting here. Yes. I think more than 2 hours now. Yes. Mm-hmm. We're getting impatient and sore. Need to sit down. Mm-hmm. And yeah. We've not got any answers either. It's an inconvenience. Yeah. But you're still supportive. Of course. Of course. Yeah. And you know what strike is about? Yeah. Money. Would you come back? Oh yeah. Yes. Love Belgium. Yeah. And Charleroi Airport? Not so much. It's moving. This is a very good sign. Om 4 uur zou de vlieghaven sluiten. De reizigers die stonden te wachten werden in de vertrekterminal binnengelaten, zodat zij vandaag nog kunnen vertrekken. Rond 3 uur liet de CEO weten dat morgen niemand op de vlieghaven zal worden toegelaten en alle vluchten leeg zullen vertrekken. Maar dat nieuws sijpelt hier maar niet door. Ik heb het gelezen op de 14 nieuwshuis. Dat ze de vertrekhallen gaan sluiten morgen, dat er geen passagiers mee mogen met vluchten. Dat is gewoon de vluchten leeg laten vertrekken. Ja, we hebben net onze vlucht van vandaag omgeboekt naar morgenochtend.
En u hebt geen idee wat dat voor u betekent? Ja, anders ga ik ook wel liever naar huis dan dat ik hier naar blijf. Maar... En de vlieghaven, kunnen zij u meer informatie geven? De mevrouw wijst mij door naar... Ja, ik weet het niet. Ik hoop dat zij mij kan helpen. We are waiting for information. We don't have it now. Thank you. Afwachten wat het overleg met de bevoegde Waalse minister Adrien Dolimont zal opleveren. Hier bereiden ze zich er alvast op voor dat het conflict misschien nog wel enkele dagen kan blijven duren. Deborah Votken in Charleroi, goedenavond daar. We zagen veel chaos in je reportage. Hoe is het daar op dit moment? Ja, er stijgt dit een vliegtuig op, dus er is nog activiteit, zoals je kan horen. Er komen ook nog een heel aantal mensen toe, vele om mensen op te halen. Reizigers die hier geland zijn vandaag, maar toch ook nog wel tot daarnet een aantal mensen, gezinnen die denken dat ze hier nog steeds op het vliegtuig kunnen stappen, die niet op de hoogte waren van de staking of die gewoon zijn kunnen doorrijden omdat de politieblokkade is opgeheven. Dus die gaan zelfs nog wel schrikken of hebben het slechte nieuws al gekregen, want er vliegt hier vanavond niemand meer en dat zal morgen ook zo zijn. Deborah, hoe lang kan die staking eigenlijk nog aanhouden? Wat willen de bonden precies binnenhalen? Ja, de vakbondsafgevaardigde die wij daar vandaag over hebben gesproken van de FGTB, Kevin Peters, die was daar bijzonder kort over. Die zei, on va jusqu'au bout. Wij gaan tot op het einde. Zij willen, zoals je hoorde in de reportage, vooral niet dat het bedrijf wordt opgesplitst. Dat er twee bedrijven worden gevormd van wat er vandaag de dag door één bedrijf wordt gemaakt. Het werk wordt gedaan door één bedrijf. Zij zeggen, dit is inefficiënt. Dit hoeft helemaal niet. En dit is ook helemaal niet collegiaal. Dus je zet de mensen tegen elkaar op. Dus zij zijn niet direct van plan om in te binden, als ik het zo hoor. Ja, intussen heeft ook de Waalse regering zich op de zaak gegooid. Wat zijn zij van plan en wat weten we daarover? Er is inderdaad vanavond overleg met de bonden en de bevoegde minister. Daar hebben we nog geen informatie over wat daar uitkomt. Wat we wel hebben bevestigd gekregen door Testaankoop is dat Ryanair de gedupeerde reizigers zal contacteren en zal bekijken of die personen een omgeboekte reis kunnen krijgen of hun reis terugbetaald krijgen. Wat toch een grote geste is, want zij zijn daar eigenlijk niet toe verplicht. Deborah Votken, dankjewel om het allemaal te volgen voor ons daar. En niet alleen in Charleroi zijn de vakbonden bijzonder ontevreden. Op 9 november komt er een actie- en stakingsdag in het hele land. De vakbonden ACV en ABVV willen meer koopkrachtmaatregelen voor de werknemers. We gaan op 9 november staken omdat we al verschillende acties hebben gevoerd om het recht op te eisen om loonsverhogingen te onderhandelen. We hebben al een petitie gehad met meer dan 80.000 handtekeningen in het federale parlement. We hebben al een betoging gedaan in juni voor de zomer met bijna 100.000 mensen. We zien dat er niks verandert. We gaan overmorgen nog een actie voeren in de verschillende provincies. Omdat we zien dat energieprijzen stijgen, voedselprijzen stijgen, brandstof is aan het stijgen, winsten stijgen en lonen stijgen niet. Ja, bezorgdheden over koopkracht en plannen tot actie en staking. We gaan daarop door met twee Kamerleden. Jean-Marie De Dekker als onafhankelijke verkozen op de lijst van N-VA en Raoul Hedebouw van PVDA. Meneer Hedebouw, ik wil met u beginnen. U steunt de bonden ook met de plannen tot actiedag die ze nu hebben in november. Maar we zien ook wel op de luchthaven van Charleroi wat de impact is van die acties. Ja, ik denk dat het vraagstuk is dat meer en meer mensen zijn woedend in België met de vaststelling dat ze hun energiefacturen niet meer kunnen betalen. Ze gaan werken eigenlijk om hun af te betalen en hun gas te betalen. En anderzijds zijn er actoren in België zoals Engie Electrabel die 9 miljard overwinst gewoon gaan boeken in de pocket. En dus mensen zeggen van, hoe kunnen wij dat doen laten horen aan de Vivaldi-partijen? En dus Miranda Ullens van het ABV heeft goed uitgelegd. Petities, in het parlement gekomen en zo. Wat doet Vivaldi? Gewoon niks luisteren. En dus versta ik totaal dat de werkende klasse in actie treedt. Betogingen, stakingen en zo. Om duidelijk aan te tonen aan de Vivaldi van wij pikken dat niet meer. Ja, maar... En ik denk dat daar in die zin dat wel echt een belangrijke beweging dat nu op gang is op 9 november. Ja, meneer De Dekker, een actie waarvan de vakbonden zeggen dit is nodig om
te ventileren ook. Ja, als het nodig is om te ventileren, om de economica kapot te helpen, dat vind ik nogal erg. Want kijk wat er gebeurt in Charleroi. In principe is dat geen staking. Voor mij is dat de gijzeling van de reizigers. Voor mij is dat zelfs pestgedrag ten opzichte van de reizigers. Zeg me nu een keer waarom die mensen staken. Men heeft angst dat er bedrijf bij komt om mede te werken. Je hebt toch als ondernemer, en het is zelfs de overheid, als je een aanbesteding uitschrijft voor een tweede onderneming om mede te werken. Ik zou als werknemer, ik zou de lucht inspringen. En zeker in Charleroi. In Charleroi zijn er 207.000 mensen. 207.000 mensen tussen de 25 en de 65 jaar. Ja, die nog nooit gewerkt hebben en die ook niet op zoek zijn naar werk. En daar komt er werk bij op de luchthaven en dan gaan ze staken. Ja. Het is onbegrijpelijk dat men dit gijzelt. Maar het is bijna een ongeschreven wet in tijden van crisis dat de vakbonden het nog erger maken, want ze hebben geen rechtspersoonlijkheid, dus kun je ze nooit ter verantwoording roepen. Maar het is een ongeschreven wet in crisistijd dat men gaat staken. Terwijl dat men nu in plaats van te staken, in feite de ondernemingen zou moeten steunen. Vindt u dat dit stakingsrecht zou ingeperkt moeten worden? Je hoeft het stakingsrecht niet in te perken. Iedereen heeft recht om te staken. Maar als staking misbruik wordt, dan was het iets anders. Ten eerste, men heeft dat al gedaan bij de spoorwegen. Ja, een minimum dienstverlening te geven. Zou dat ook moeten komen op de luchthaven? Ja, natuurlijk. Ja. Alleen veronderstel, die komt daartoe. En er is wel de staking van een bedrijf, van een privébedrijf, die zegt, er mag hier geen concurrent bij komen. Dat heeft niks met werkgelegenheid te maken. Weet hier één iemand hoeveel zo iemand van de security, van die 400 man die daar werken, verdient per maand? €1800 per maand om 12 uur shiften te draaien. Okay? Meneer De Dekker, dat is geen probleem. Hè? Die verdient €6000 per maand, plus nog als burgemeester €8000 per maand. Dat is geen probleem. Meneer Hedebol. Maar wat het probleem is voor die werknemers, dat is van zij kunnen niet verder doorwerken met zo'n lonen. En wat, meneer De Dekker, is niet waar. Als een tweede bedrijf erbij komt, dat is juist wat in Zaventem gebeurt bij de bagagewerknemers. Die concurrentie tussen die twee bedrijven doet dat die lonen nog meer onder druk gaan staan. En dus het is niet waar dat twee bedrijven jobs creëren, want het aantal passagiers is hetzelfde. Die mensen houden van hun job. Die mensen houden van de veiligheid van de mensen. Die werken 12 uur per dag. En alles wat ze vragen is gewoon van wij willen onze koopkracht verhogen en geen concurrentie onderling. Meneer Hedebouw, de lonen zijn gewaarborgd. U moet ook luisteren naar de directeur die dat gezegd heeft. En als je een aanbesteding doet, dan kun je dan allemaal in de aanbesteding vooraan schrijven. Nee, die lonen zijn gewaarborgd. Vindt u dat genoeg? Ik ben ook niet genoeg betaald. Nee, okay, ja? 8000 euro is niet genoeg, maar 1800 euro is dat genoeg? Stop dat riddeltje. Van 1900 euro. Ik werk in een gemeente. Ja? De mensen in mijn gemeente hebben ook €1900. Is dat genoeg? En er zijn er die 5000. Het is nooit genoeg. Het is nooit genoeg. Maar dus, daar gaat het niet dus om. Moeten verhogen van de daar gaat het niet om. Het gaat op het moment dat ondernemingen momenteel kreunen. U komt altijd met hetzelfde riedeltje over de energiemaatschappij. Ik ken de bakkers, de BNO'ers. Ieder al de ondernemingen kreunen, groot ondernemen, staalfabrieken, kleine KMO's moeten stoppen, kunnen de energie niet meer betalen. En wat doet de vakbond er nog met? We gaan ons een beetje profileren en we gaan dus nu nog dieper de grond insteken. Dat wil ik op antwoorden. Als ik even mag, van dat de mensen eigenlijk schrik hebben om hun rekeningen meer te kunnen betalen. Dat is het motief van de vakbond. Dat is zo, maar dat is de oplossing niet. Ten eerste, die rekeningen betalen, ben akkoord. Wij zijn het enige land, samen met Luxemburg en Cyprus en Malta waarschijnlijk ook nog, dat de lonen geïndexeerd zijn. Wat betekent de indexering van de lonen? Ja, iedere keer de onkosten stijgen, dus wordt het loon aangepast. In mijn gemeente, ik herhaal, hebben we al 5 keer het loon van onze werknemers aangepast. We zitten al aan 9,7% uniek in de wereld. Uniek in de wereld. Uniek in de wereld, meneer Redebaas. Uniek in de wereld. En dat noemt men overal in de wereld loonsverhoging. Men heeft dat niet in Frankrijk. Ten eerste, de index is heel duidelijk geen loonsverhoging. Okay? Dat is gewoon de koopkracht aanpassen aan inflatie. Integendeel zelf. In de index zit de naft en een diesel zitten daar niet in. Okay? Dus dat wil zeggen, wij verliezen koopkracht. Punt 1. Dus er moet duidelijke loonsverhoging. Ten tweede, meneer De Dekker zegt van alle bedrijven zien af vandaag in België. Dat is niet waar. De kleintjes die zien af. De bakkers die hebben duidelijk hulp nodig. Maar de grote bedrijven, dat zegt
de tijd. Alle bedrijven, Belgische bedrijven, halen hoogste windmarges ooit. Dat is niet de PvdA die dat zegt, dat is de tijd. Dat is geen linkse krant, hè. Laat ons duidelijk zeggen. Wat wil zeggen? Dat er veel bedrijven zijn, zoals KBC, zoals AXA, zoals Engie Electrabel. Daar verdienen ze zich rot. En ik versta niet waarom dat we niet het geld gaan halen bij die grote bedrijven om de kleintjes te helpen, om de KMO's te helpen. Die bakkers, wat hebben die nodig? Die hebben een prijsblokkering nodig, oké? Okay? Die kunnen gewoon de gas niet meer betalen om het brood te bakken. Dat moeten we doen. De kleine helpen het geld halen bij de grote. Meneer De Dekker. Er is geen enkel probleem. Daarvoor betalen ondernemingen belastingen. Ondernemingen betalen last. En er zijn ondernemingen die woekerwinst gemaakt heeft. Je moet er maar achteraan gaan. Als bijvoorbeeld Pfizer in de coronatijd, ik heb niet gehoord dat ze achter die woekerwinsten moesten gaan bij Pfizer of dergelijke meer. Maar op ieder crisis wordt er geld verdiend. FN is eigendom van de socialisten in Wallonië. Ze verdienen pakken poen. Ik heb je nog niet over. Laat me even uitpraten. Ik heb je daar nog niet horen over praten. Maar dat heeft niks te maken met het feit dat men daar vandaag moet voor staken. Vandaag, ieder bedrijf zijn in crisis. En u kunt daar die enkelingen uitnemen. Vandaag is men in crisis. Men is een energiecrisis, men is een grote energiecrisis en maakt er nu nog een arbeidscrisis van ook. En dat is, iedereen zou nu moeten aan de kaart trekken. En het is een leugen dat u zegt. De indexering, dat is een loonsverhoging. In Nederland, onze wetten bijvoorbeeld, ten opzichte van het buitenland, zijn 6% verhoogd. In Duitsland 2%, in Frankrijk, het land dat je zo bewondert, je communistisch land, 1,9% verhoogd. Hier zijn de wetten al 3 keer hoger dan in Duitsland, meer verhoogd. Wij moeten ten opzichte van het buitenland onze concurrentie, meneer De Dekker. Dus loonsverhogingindex is geen loonsverhoging. En ik wil het vragen aan de werknemers daar in uw gemeente. Hè. Je hebt een loonsverhoging van 6%, maar inflatie is 6%. Je hebt gewoon 0 euro bijverdiend. 10%, inflatie was 10%. Het is geen loonsverhoging. Maar vooral wat ik zeg... Vandaag, wat ik niet verstaat, wij moeten de bedrijven, de kleine bedrijven, kunnen helpen. Maar het groot probleem, en daar hoor ik u niet over, dat is die grote bedrijven zoals Engie Electrabel, die maken onze economie kapot. Okay? Jij hebt de liberalisering van de ganse sector mee gestemd en gesteund om alle macht te geven aan Engie Electrabel. Ik zeg vandaag dat al die bedrijven miljarden aan het betalen zijn aan Engie, dat is wat niet meer kan in meneer ons land. Korte reactie. Als er iemand zich verzet heeft tegen de verkoop van Electrabel door Verhofstadt en Van Lanotte aan Frankrijk, dan is de Jean-Marie De Dekker wel. Ja, we gaan dadelijk voortpraten, heren, maar ik wil nog een ander punt aanraken, anders is onze tijd op. Want we gaan ook nog wat dieper in op de activering. De Vivaldi-regering wil graag een werkzaamheidsgraad van 80% bereiken. Maar zelfs binnen de regering is er grote twijfel of dat wel zal lukken. We kijken naar Remaire-voorzitter Georges-Louis Boucher bij RTBF. Aujourd'hui, on cherche des chauffeurs de bus. Vous n'allez quand même pas m'expliquer que chauffeur de bus, si on a envie de travailler, de faire un peu d'effort, c'est pas quelque chose, c'est quand même pas comme ingénieur en nucléaire, quoi. On peut quand même, à un moment donné, pouvoir y accéder. On cherche des gens pour servir dans des restaurants, pour travailler dans la construction. C'est quoi votre solution? La solution, elle est simple. Il faut travailler à la fois sur l'incitant et la sanction. Sur la sanction, il faut plafonner le niveau d'aide sociale. C'est-à-dire, je l'ai dit tout à l'heure, aujourd'hui, quand vous cumulez toutes les aides sociales plus votre revenu social de départ, vous vous retrouvez plus riche qu'une série de travailleurs. C'est une injustice qui est inqualifiable. Deuxième élément, il faut limiter les allocations de chômage dans le temps, à 2 ans. Je n'arrive pas à comprendre pourquoi. En Wallonie, on a un taux d'emploi de 64%. Ça veut dire que 6,4 personnes sur 10 travaillent, en âge de travailler, et qu'en Flandre, on est à 76. C'est le même pays. Jean-Marc Nollet. Il y a un problème Jean-Marc de travail. Jean-Marc Nollet. Il y a moins de postes de travail en Wallonie qu'en Flandre. Il y a 3 fois plus. Je peux répondre à ça? Mais bien sûr qu'il y a moins de postes de travail. En 10 secondes. Eh bien, il y a 3 fois plus de Français qui vont travailler en Flandre que de Wallon. Donc ça prouve qu'il y a un problème de mentalité dans notre région. Jean-Marc Nollet. Vous avez déjà essayé de conduire un bus? Ça dépend. Parce que vous dites, il n'y a qu'à apprendre comme ça. Vous avez déjà essayé de conduire un bus? C'est 3 mois de conduire en toute sécurité. Ah oui, donc il vaut mieux rester au chômage, monsieur Magnette. Non, c'est pas ce que je dis. C'est très intéressant. Donc c'est très difficile. Pour le PS, il vaut mieux rester au chômage que conduire un bus. Vous avez la raison du problème. Ne pensez pas, monsieur Boucher, que c'est facile. Ja, de band leeft heel erg ook aan Franstalige kant, meneer Hedebouw. Er is natuurlijk het gegeven dat de regering 80% werkzaamheidsgraad wil behouden om het sociale systeem betaalbaar te houden. Dat lijkt verre van
te lukken. Hè? Dat is eigenlijk wel problematisch. Ja, ik denk omdat het probleem slecht in slechte handen is. Ik denk dat het probleem is in veel sectoren is dat de lonen niet hoog genoeg zijn. Ja. Ik heb hier de knelpuntberoepen, eigenlijk de laatste 10 knelpuntberoepen, de eerste 10. Verpleegkundige bijvoorbeeld is een knelpuntberoep. Okay? Gemiddelde loon daar is daar iets van €2.200. Okay? Om daar vol een bak door te werken met patiënten, moeilijk stress enzovoort. Enzovoort. Bestuurder, trekker, oplegger, €2.200 netto. En dus ik denk dat wij de lonen moeten waarderen. Volgens mij is in belangrijk een heel belangrijk punt waarop moeten werken. En ten tweede denk ik ook van dat de uren beter moeten verspreid worden. Weet, het Duits model waar iedereen van Vivaldi en Rex hier afkomt vandaag. In Duitsland waren er 30 jaar geleden 63 miljard uren gewerkt. Vandaag 63 miljard uren. Wat is het verschil? Ze hebben daar gewoon één job in twee gedeeld. En dus ik denk dat we, als we het herwaarderen zoals we met informatici hebben gedaan in de jaren 2000, dan gaan we meer mensen hebben in al die sectoren. Daarvoor moeten we gaan. Meneer De Dekker, beter betalen en dan komen aan die werkzaamheidsgraad, ja, zegt meneer Heerbouw. Beter betalen is wat over een internationaal gegeven. Ja, wij kunnen, als wij nu al een loonkloof hebben van 10% ten opzichte van het buitenland, dan wordt het heel moeilijk. Onze export is ook al met 10% van goederen, is momenteel al met 10% achteruitgelopen. Voor mij mag iedereen €20.000 in de maand verdienen. Ik heb daar geen enkel probleem mee. Maar we moeten ook willen werken. Ik hoor graag dat riedeltje van veel werken. Wel, we werken gemiddeld een loopbaan bij ons, die is 33 jaar. Al de rest zijn gelijkgestelde dagen, dergelijke meer. We behoren tot de top 10 van de wereld van het meeste verlofdagen. Allemaal niet vereen. En qua prestatie komen we niet in de top 20 voor. Maar hoe dus, zou u de activiteitsgraad verhogen? De activiteitsgraad is niet zo moeilijk. Het is niet zo moeilijk om te verhogen. Je kunt daar twee dingen voor doen. En ik geef Boucher daarin gelijk. Ten eerste moet de werkloosheid beperken in de tijd. We zijn het enige land, meneer Heerbouw, in Europa dat dat nog niet is. In Frankrijk is het beperkt tot 2 jaar, bijvoorbeeld. En het is een tweede manier om mensen aan het werk te krijgen. En dat is stoppen met die werkloosheidsval. En hoe stop je met die werkloosheidsval? Dat wil zeggen dat als je geld verdient, dat je de eerste 15.000 een vrije belastingsschijf hebt. Dat is het bedrag van een leefloon. Zodanig dat het de moeite loont om te gaan werken. En dan zullen de walen, want ik had zeggen, men heeft de werkloosheidsgraad van 64%, die nog achteruit gegaan is. En weet je hoeveel mensen dat er aan het werk moeten voor die 80% te halen? 660.000 mensen. En bekijk nu een keer hoeveel mensen dat er aan de slag zijn. Hoeveel mensen dat er aan de slag zijn in Wallonië. In Brussel. In Brussel leeft er per 5 mensen leeft er 1 in een gezin wat er nooit iemand in zijn leven gewerkt heeft. En Wallonië is dat 17%. Ja. Twee concrete oplossingen die meneer De Dekker voorstelt. Beperking werkloosheid in de tijd en een belastingsvrije som. Ja, dus ten eerste denk ik, alle studies tonen aan, die beperking van de werkloosheid brengt gewoon de mensen naar het OCMW. Want als er geen jobs zijn, kun je niet gaan halen. Er zijn jobs voor... Nee, want daar komen we terug op de werkomstandigheden. Dus dat is het groot probleem. Dus mensen gaan gewoon naar OCMW. En ten tweede, om die 660.000 te halen, want daar heeft meneer De Dekker een punt van dat aantal. Hoeveel doppers heb je, werklozen heb je in België? 200.000 à 300.000. Je zit met het probleem dat de regering bij de langdurige zieken wilt naar die 80% gaan halen. Daar gaat het om. Mensen, 500.000 Belgen vandaag zijn kapot gewerkt. En wat wil de regering doen? Dat ze de mensen gewoon dwingen voor die 80% te halen, terug aan het werk dwingen, pesten, hè, meneer Van den Broeke, met zo'n een formulier invullen enzovoort enzovoort. En dat vind ik onaanvaardbaar. Maakt het werk werkbaar. Meneer Heidenboom, je maakt er echt een karikatuur van. Je maakt er nu een keer echt... Gaat meneer Van den Broeke Nee, meneer Van den Broeke, u maakt echt een karikatuur van werken. Volgens mij arbeid adelt, dus ik ben nog waarschijnlijk van de onbestemd. U maakt er een karikatuur van dat de mensen... Oké, er zijn er 500.000. Kostprijs voor de overheid, €9.300 miljard. Wel, die mensen moeten aan de slag. We moeten ook een keer nadenken, willen we nog werken? Je hebt het probleem nu momenteel van de bore-outs. Willen we nog werken? Wat u niet zegt, iedere onderneming... Iedere onderneming. Morgen mogen de luisteraars bellen naar mij. Ik heb er werk voor. Of het nu een kassière is in een groot warenhuis. Of het een chauffeur is. Er is werk. Er is werk in overvloed. Dat is het verschil. Er is momenteel werk in overvloed. Voor iedereen. Dat is echt het verschil tussen ons twee. En hoe komt het dan dat we in Wallonië nog altijd zoveel werkloos hebben? Dat is het verschil. En de sociale miserie zitten, ondanks 80 jaar socialistisch heilstaat. Dat is het verschil tussen ons twee. Die 500.000 langdurige zieken. Jij zegt
zegt gewoon die terug aan het werk zetten. Ik zeg dat er dus een probleem is dat die mensen ziek worden door het werk. Ik ben de voorzitter van de Partij van de Arbeid. Ik verdedig de arbeiders en de bedienden. Zij hebben passie voor hun werk. Ik zeg gewoon dat er in Vlaanderen met de werkdruk vandaag, kan ik eens uitspreken, dat de mensen vandaag kapot gewerkt worden. En ten tweede, wij moeten investeren in wetenschap. Mag ik even mijn redenering afmaken? Wij moeten investeren in wetenschap om ons economisch stelsel terug op poten te zetten. Vandaag is onze economie kapot gemaakt door een paar multinationals die gewoon alleen maar aan hun winsten denken en niet aan de KMO's. En dat vind ik heel erg. Heel kort het slotwoord voor meneer De Dekker. Nee, u luistert niet goed, meneer Gedebo. Ik heb al de statistiek gegeven dat qua prestatie op het werk wij niet tot de top 20 van de wereld behoren. Ja, ik heb al de statistiek gegeven dat ook qua verlofdagen tot de top 10 van de wereld behoren. Ik heb de statistiek gegeven dat de loopbaan... Productiviteit staan wij niet in de eerste 20 van de wereld. Ik kan het zo bewijzen. Dat qua loopbaan is 33 jaar. Wij praten nu dat we 45 jaar of 47 jaar moeten... Degenen die werken, wij moeten, veel langer. Wij moeten naar een mentaliteitswijziging. En wij moeten af van het feit dat van iedereen, wat jullie wijsmaken aan de mensen. Wij moeten daar vanaf. Wij moeten allemaal, ook de ondernemers, ook de werknemers, de schouders steken onder onze maatschappij die momenteel in crisis verkeert. En in onze maatschappij zijn er veel geld verdienen en degene die minder geld verdienen. En dat is het probleem. Hier afronden. Het wordt een boeiende herfst. En ook dit was boeiend. Dank u wel, Jean-Marie De Dekker. Raoul Hedebouw. Geef hen nog een week om met heel duidelijke oplossingen te komen. Stappenplan, implementatie van die nieuwe manier van werken. Met veel meer duidelijkheid over de facturen. Een performante klantendienst. En als dat er niet is, dan ga ik inderdaad stappen zetten. Ja, een duidelijke waarschuwing voor de energiebedrijven. Staatssecretaris voor Consumentenzaken Eva De Bleker wil dat ze duidelijker communiceren met hun klanten. En dat moet onmiddellijk gebeuren. Zondag kwam de waarschuwing. Vandaag gaan we al eens kijken hoe het loopt. Lauke van den Driessen en Dirk van Zundert. We monitoren voortdurend de bereikbaarheid. Hè. We krijgen momenteel zeer veel oproepen binnen. En hier op deze schermen monitoren we het aantal wachtenden momenteel op de verschillende telefoonlijnen. Het is nu 12 uur 's middags. Is het een druk moment? Ja, maar in alle eerlijkheid, het is druk van 's morgens vroeg tot 's avonds laat. Dus de correcte meterstand is nu eigenlijk 6. Druk, druk, druk. We zijn in Ieper bij En Allo, een van de grootste spelers op de Belgische callcentermarkt. De grootste klant van En Allo is Engie, dat net zoals andere leveranciers een groot deel van zijn klantendienst uitbesteedt. Maar het is zo, dus wat betreft die maatregelen die nu genomen zijn voor de overheid, dus dat is eigenlijk voor particuliere klanten. Sinds de energiecrisis zag En Allo het aantal oproepen verdriedubbelen. Het aantal telefonisten of klantenadviseurs verdriedubbelde helaas niet mee. Hier is men al een hele tijd structureel onderbemand, al wordt er beterschap beloofd. De afgelopen maanden hebben wij al meer dan 100 extra medewerkers aangeworven voor onze klant Engie. En daar komen er de komende 4 weken nog een 100 tot 120 bij. Dus in totaal spreken we toch over een 450 voltijdsequivalenten of meer dan 500 medewerkers die dan voor Engie zullen worden ingezet. Ja. En zal dat dan genoeg zijn? We hebben natuurlijk geen glazen bol, maar op basis van de inschatting, zoals dat we de volumes vandaag kennen, denken wij dat dat voldoende moet zijn om op zijn minst terug een zeer goede bereikbaarheid te kunnen aanbieden, zoals dat klanten van Engie dat altijd van ons in het verleden gewoon geweest zijn. Op dit moment is het erg druk en moet u te lang wachten voordat wij u te woord kunnen staan. Over zowat alle energieleveranciers regent het intussen klachten. We contacteren u zo snel mogelijk terug. Een ogenblik alsjeblieft. Het is momenteel heel druk op onze lijnen, waardoor de wachttijd langer is dan verwacht. Niet enkel over hoge facturen en absurde voorschotten, maar zeker ook over de slechte bereikbaarheid van de klantendiensten. Voilà, dat zijn nu degenen die ik ga meenemen naar huis. Want dat is avondwerk, hè. Een goede graadmeter is de federale ombudsman voor energie, de ondanks alles opgewekte Erik Houtman. Voilà. Nu 6 oktober 2022, na de voorbije maanden bijna dagelijks te verheven telefonische contacten proberen te hebben met de diensten van de leverancier, heb ik nog steeds geen afrekening voor mijn verbruik tot 30 mei 2022 ontvangen. Dus dat is typisch zo'n klacht waar mensen proberen telefonisch toch te vragen waar blijft mijn factuur, want ik heb mijn meterstand al doorgegeven eind mei. We zijn nu
midden oktober heb ik nog altijd mijn eindafrekeningen gekregen. Plus het feit dat men dus telefonisch niet binnengeraakt bij de leverancier. Met alle gevolgen van die natuurlijk. Hè. Dit jaar alleen al kreeg de federale ombudsman meer dan 3000 schriftelijke klachten en meer dan 8000 telefonische oproepen van mensen die hun leverancier niet konden bereiken. De meeste klachten over onbereikbaarheid gaan over Luminus en Engie. Maar als je ook kijkt naar het marktaandeel, zie je dat het grote Engie het relatief goed doet. Het kleinere Mega doet het dan weer bar slecht. Ik heb het eens rondgevraagd. Ik denk dat we 250, 300 mensen aangeworven hebben de laatste tijd sinds de crisis in de sector, in de callcentra. Als je kijkt bij de VDAB, dan staan er op dit moment meer dan 1100 vacatures voor callcentra-medewerker open. We zoeken er ook. De sector zoekt, maar vindt geen nieuwe mensen. Al ligt dat misschien ook aan de arbeidsvoorwaarden. Concentré sur la demande du client, ça c'est le plus important. Voilà, et vous cliquez sur search ou enter, comme vous voulez. Veel flexibiliteit en een groot incasseringsvermogen in ruil voor een weinig spectaculair loon. Een beginner verdient volgens de sector Baremas zo'n 2022 euro bruto. Avec le petit menu déroulant sur la droite, oui, il vous donne la rue. Dit is de nieuwe lichting. Deze mensen beginnen als klantenadviseur bij NALLO. Maar hoe lang zullen ze blijven? Want volgens experts kent de sector van callcenters een groot verloop. 30% tot 60% per jaar. Dat is een heel nieuw personeelsbestand elke 2 jaar. Dat is niet het geval. Dat is alleszins niet het geval bij NALLO. Nee, op dat vlak, we investeren in de mensen. We zorgen voor een aangenaam werkklimaat. Ik denk dat wij met een jaarlijkse turnover zitten van tussen de 5% en 10%. Wat echt wel niet overdreven is. Het is een investering. En in afwachting van de versterking moet u nog heel eventjes, alstublieft, geduld hebben. We zijn telefonisch bereikbaar van 9 uur tot 12 uur. Onze excuses voor het ongemak. Om terug te keren naar het hoofdmenu. Druk 3. Ja, zo zijn we aan het einde gekomen van deze ter zake. Dadelijk is er de afspraak met Bart. Maak er nog een mooie avond van. Tot later.